We gaan per tafel ons doosje halen, ja? En dan gaan we ons apenstaartjes erin steken. Hè? Tijdens de zomermaanden organiseert de Lommelse Jeugddienst heel wat activiteiten voor jongeren. We zijn hier in het Huis van de Jeugd en tijdens de zomervakantie hebben we hier grabbelpas en vroezelpasactiviteiten. De vroezelpasactiviteiten zijn voor kindjes van 3 tot 6 jaar en de grabbelpas voor kindjes van 6 tot 12. Dat je ze een keer omdraait, dat het niet aanbakt van onder. Hè. Ze gaan berenbroodjes maken en ze zijn met de apenstaartenbroodjes bezig. En dan gaan ze nog broodwafels maken en als laatste gaan ze prinsessenburgers maken. En deze meisjes zijn nu het vlees aan het maken voor de berenbroodjes. Je bakt het gehakt en dan doe je er kruiden onder. Berenbroodjes zijn broodjes waar we berenvlees in gaan doen, waar je sterk van wordt als een beer. En we gaan goed zingen, hè? Ondertussen houden de vroezelpassers zich bezig met kring- en balspelen. Zakdoek leggen, niemand zeggen. We zijn zakdoek leggen aan het spelen met de kleinste kindjes van de vroezelpas hier vandaag. We zijn binnen aan het spelen omdat het buiten een beetje slecht weer was. Maar we hebben wel enkele spelletjes die ze binnen ook heel leuk vinden. Verder hebben we tijdens de zomervakantie in Lommel ook speeltuinwerking. Dus er zijn een 7-tal weken dat kinderen in de namiddag kunnen gaan spelen in de omgeving van de Soeverein. Daarnaast organiseert de sportdienst ook windsurfkampen en taal- en sportkampen. En dan hebben we ook nog de kinderclub natuurlijk, waar de kinderen de hele dag opgevangen kunnen worden en ook fijne activiteiten doen. Vinden jullie het leuk? Ja! Vinden jullie het heel leuk? Ja!